Goedendag. Als vertegenwoordiger van KPMG Bedrijfsrevisor heb ik de eer u vandaag onze commissarisverslag te presenteren over de jaarrekening voor het boekjaar eindigen op 31/12/2021 van de Europese Coöperatieve Vennootschap Newbie. We zijn benoemd door de Algemene Vergadering op 29 juni 2020 en dit is dus het tweede boekjaar waarvoor wij de wettelijke controle, ook bekend als de externe audit, van de jaarrekening van de vennootschap hebben uitgevoerd. De belangrijkste taken van een commissaris is vast te stellen of de jaarrekening een getrouw beeld geeft van de financiële positie van de vennootschap. Die betekent dat de jaarrekening de economische realiteit van de onderneming weerspiegelt, overeenkomstig de Belgische boekhoudnormen. Het is belangrijk te begrijpen dat ons verslag dus geen attestatie is van de financiële gezondheid van een onderneming, noch een beoordeling van de beslissingen die door de bestuurder zijn genomen. Ons verslag is ook geen absolute garantie tegen mogelijk fraude en manipulatie. Ons verslag bestaat uit 2 delen. Het eerste deel behandelt ons oordeel over de jaarrekeningen en beschrijft wat wij de kernpunten van de controle noemen. Pour l'exercice 2021, nous avons émis une opinion négative sur les comptes annuels de Newbie. Une opinion négative témoigne soit d'erreur, soit d'un désaccord du commissaire sur un point qui a un impact matériel et diffus. C'est-à-dire qu'il n'est pas limité, par exemple, à une rubrique spécifique des comptes annuels. Dans le cas des comptes annuels de Newbie, nous avons émis conformément aux normes internationales d'audit et telles qu'expliquées dans notre rapport, une opinion négative car nous estimons que l'utilisation par l'organe de gestion de l'hypothèse de continuité d'exploitation dans l'élaboration des comptes annuels n'est pas appropriée. Le principe comptable de continuité d'exploitation est fondamental lors de l'établissement des comptes annuels et doit toujours être pris en considération dans le contexte de l'image fidèle des comptes annuels. Selon le principe comptable de continuité d'exploitation, une entité est présumée établir ses états financiers dans l'hypothèse de la poursuite de ses activités dans un avenir prévisible. Ce principe n'est plus justifié dans le cas où l'administration a l'intention de mettre l'entité en liquidation, de cesser son activité, ou s'il n'existe aucune autre solution alternative réaliste qui s'offre à elle. Conformément aux normes d'audit, le commissaire a l'obligation d'abord d'évaluer si des éléments probants suffisants et appropriés ont été recueillis et de conclure à propos du caractère approprié de l'application par l'organe d'administration du principe comptable de continuité d'exploitation dans l'établissement des comptes annuels et de tirer une conclusion selon les éléments probants recueillis quant à l'existence ou non d'une incertitude significative liée à des événements ou à des conditions susceptibles de jeter un doute important sur la capacité de l'entité auditée à poursuivre son exploitation. De situatie waarmee Newbie wordt geconfronteerd vandaag wordt door de Raad van Bestuur in het managementverslag als volgt toegelicht. Heeft de Raad van Bestuur de nood vastgelegd op 40 miljoen euro die voor het eind van het derde trimester van 2022 moet worden opgehaald. Dat bedrag is berekend op het minst gunstige scenario in het financiële plan en moet de noden aan eigen middelen van Newbie dekken tot eind 2025. Als het bedrag niet zou worden opgehaald binnen de vooropgestelde termijn, kan de Nationale Bank van België een saneringsplan opleggen dat eventueel de inwerkingtreding van het exitplan en de intrekking van de banklicentie kan omvatten. De beslissing van de Raad van Bestuur om de jaarrekening af te sluiten op basis van het continuïteitsbeginsel wordt ook verantwoord in het beheersverslag. Dit is met name gebaseerd op het feit dat Newbie vandaag de dag een operationele bank is, waarvan de teams in 2021 wordt versterkt, die producten aanbiedt die als differentiërende worden beschouwd en die momenteel een stabiele en regelmatig groei laat zien. Als commissaris hebben wij rekening gehouden met de door de Raad van Bestuur naar voren gebrachte elementen. Maar rekening houden met het feit dat de vennootschap nog geen concrete elementen heeft gerealiseerd betreffende haar capaciteit om het nodige eigen vermogen op te halen om de voortzetting van haar activiteit als kredietinstelling te verzekeren. Oordelen wij dat de slaagkansen ons
onvoldoende lijken om de continuïteit van haar activiteit te verzekeren. Daarom achten wij de toepassing van het continuïteitsbeginsel als essentiële onderdeel van de waarderingsregel voor het opstellen van de jaarrekening ongepast. Qui sera établi selon le principe comptable de continuité et des comptes établis en discontinuité comptable. Si le conseil d'administration avait décidé d'établir ses comptes annuels sous l'hypothèse de discontinuité comptable, cela aurait impacté plusieurs rubriques de ces comptes annuels, entre autres via l'établissement de provisions visant à couvrir les frais encourus en cas de cessation d'activité, ainsi que la reconnaissance d'amortissements exceptionnels sur les actifs immobilisés afin de refléter leur durée de vie économique réduite. C'est entre autres le fait que le choix du principe de continuité d'exploitation impacte plusieurs rubriques comptables et donc un impact diffus qui nous amène à émettre une opinion négative. Il me semble toutefois extrêmement important de préciser que notre opinion ne signifie en aucun cas que l'oubli est confronté aujourd'hui à des problématiques de liquidité ou de solvabilité imminentes. La problématique de continuité découle uniquement de la nécessité pour Newbie de trouver à très court terme des capitaux supplémentaires qui lui permettront de développer et poursuivre ses activités d'établissement de crédit dans le futur. Notre opinion ne signifie également pas qu'il est impossible pour Newbie de réunir les capitaux nécessaires à la poursuite de ses activités, mais bien qu'à notre estime, aujourd'hui, il n'y a pas aujourd'hui d'éléments probants suffisants afin de garantir cette continuité d'exploitation. Het tweede deel van ons verslag gaat over de andere wettelijk en bestuurrechtelijk voorschriften. Hierdoor kunnen jullie de diffuse impact van onze meningverschil op de toepassing van het boekhoudkundig principe van de continuïteit merken. In dit deel bevestigen wij, met uitzondering van de elementen die gelinkt zijn aan de toepassing van het boekhoudkundig principe van continuïteit, bevestigen wij dat het jaarverslag van Newbie de wettelijke vereiste informatie bevat en dat de verstrekte informatie overeenkomt met wat wij tijdens onze controle hebben geconstateerd. De sociale balans, waarin de gegevens met betrekking tot de werknemers van Newbie zijn opgenomen, bevat de vereiste informatie en bevat geen inconsistenties met de informatie waarover wij tijdens onze controles beschikten. We hebben voldaan aan de onafhankelijkheidsregels die van toepassing zijn op commissaris. Met andere woorden, we hebben geen opdrachten uitgevoerd die in strijd zouden kunnen zijn met onze opdracht als commissaris. En de honoraria voor onze verschillende opdrachten zijn correct in de jaarrekening opgenomen. En tenslotte, de boekhouding wordt gevoerd overeenkomstig de wettelijke bepalingen die in België van toepassing zijn en daarbij geen inbreuk op het wetboek van vennootschappen en verenigingen te melden hebben. Dank u voor uw aandacht en je passe la parole à Thierry.